Stukje Mainzallen. De dochter zijn, er gaat één dochter. En de eden ben geworden erop. En nog de lawaai, plotseling, en de dochter ligt op een kever. En schrijft, tante. De dokter gezegd, dat ken ik zo meer bij de zene jingelen, was gehad, herschellen. Ik wil nog kinderen. Ik ga niet weg, dus dat precies ook nog kinderen. Hij steeds al de kever schweigt. Geld du blijven liggen, bis das bestand worden. Der Mann ist zugegangen, ich bin auch zuvor gewesen dort, weil der mich schon gehabt hat, weggegangen. Ich bin auch hoch mitgegangen, noch etwas auf einen Menschen. Und darauf sagt Frimmesel, raus op, alte Zahlen in Ordnung. Geh nicht weg, bis wenn ich die sagen, Kinder. Plötzlich kommen zu zwei Jeden. Die is niet wisten wer dat is. De Spinker hebben. Een van de grootste rebbes. En de Kossenjer hebben. Ook een van de grootste rebbes. En ze zongen Frimmesel. Wir zongen er zee. Es stonden nog kinderen. Ja, hem. School heeft naar hem gegangen. Zo had nog 3 zien met haar dochter. Gute Meise. Das ist die chassidische Meises. Ich bin sehr stark in Chassidus. Ich bin aufgewachsen in Chassidus.